Nou, ik heb wel gezegd dat we bezig waren met een nieuw album. Dat gaat 19 en 20 juni, verwacht ik jullie ook, hè? Gaat gepresenteerd worden in Houten. Ja, we hebben gewoon een superleuk album. We hebben hele leuke liedjes bij elkaar gesprokkeld. En de volgende single die uit het album gaat komen, dat is Jamie. Ja, geweldig liedje. Een cover van Billy Ocean. Echt een heel leuk liedje, een goed zomerliedje. Gezellig, leuk voor in de kroeg. Ik ben er echt super blij mee. Het was nog een beetje redetwisten van wat de single zou moeten gaan worden. Want we wilden ook nog een ander soort liedje leggen. Het was een beetje midtempo, gezellig. Dus we hebben heel lang aan dubben geweest van wat moet nou de single gaan worden. Maar toch voor Jamie gekozen. Ja, en dan straks het album waar gewoon echt hele mooie stukken op staan. De single wordt verwacht de eerste week juni. En dan direct 20 juni het album eroverheen. Wat heb jij met moederdag? Gewoon naar mijn moesie gaan. En meer niet. Dan gaan we gewoon net als wat iedere Nederlandse man doet naar zijn moeder. Geen liedje over moeders. We hebben nu een liedje gemaakt over een meisje, Jamie, maar gewoon in het algemeen. Ik weet het niet. De meeste liedjes die je over een vrouw schrijft zijn meestal neutraal. Nog geen eens zozeer over je eigen huishouden, om het maar zo te noemen. Of dat er komt, ik weet het niet. Maar een liedje over mijn moeder? Nee, ik denk het niet.